Aan het begin van elk nieuw jaar zijn het aantal inschrijvingen bij de Kamer van Koophandel extra hoog. Omdat mensen dan denken, en ik zeg expres denken, mensen dan denken, dit wordt hun jaar. Hierin gaan ze verschil maken. We gaan knallen. Dit wordt vet. Dit wordt cool. Over 12 maanden sluit ik hem zo af. En dat is alleen maar goed, hè? Laten we dat voorop stellen. Het is goed dat mensen die enthousiasme hebben. Alleen, het nadeel is dat de meeste inschrijvingen niet het beoogde succes gaan behalen. Dus die meeste mensen die zich hebben ingeschreven om een geweldig bedrijf neer te zetten, om een geweldig product te lanceren, stagneren op een gegeven moment. Die denken op een gegeven moment, ja, het is toch wel heel zwaar of het is toch wel heel veel. Of ja, mijn eigen bedrijf starten, ik heb er wel zin in, maar ja, ik weet niet zo goed hoe en ik weet niet zo goed waarom en wanneer. En ik verdien te weinig geld en ik heb zoveel rekeningen, dus ik ga weer terug naar mijn vorige werk of naar mijn oude routine. En uiteindelijk zit je eigenlijk opgescheept met een inschrijving bij de Kamer van Koophandel. Dat je denkt, ja, ik moet toch mijn aangiftes doen van de Belastingdienst. En eigenlijk heb je daar dus nog extra kosten. Dat je dus op een gegeven moment gaat denken, ja, dat kost me weer 100 euro. Weer 200 euro, die had ik ook in mijn zak kunnen houden. Dus ik ga me maar weer uitschrijven bij de Kamer van Koophandel. Want er is altijd een gedeelte van alle inschrijvingen die zich weer uitschrijven. En er is ook een groot gedeelte wat niet meer levensvatbaar is. Dus wat eigenlijk failliet gaat. En met een eenmanszaak ga je ook persoonlijk failliet. Dus de meeste mensen proberen dan toch te sturen op het stukje, kan ik me uitschrijven. En sommige mensen in een BV-constructie bijvoorbeeld, die laten de boel, ja, of laten, dat bedoel ik verkeerd, die gaan gewoon failliet, waardoor de boel, ja, klapt. Waardoor de BV failliet gaat. En als je nou in die vibe nog zit van, hé, ik ga een bedrijf beginnen en ik heb er zin in en ik ga mijn nieuw bedrijf starten, dan moet je mij vervolgen. Want ik ga je heel veel vertellen over het starten van je eigen bedrijf. Maar dat starten is nooit zo moeilijk. Ik ga je ook vooral vertellen over volhouden, doorgaan, vooral als het tegen zit. En zorgen dat je verschil maakt voor jezelf, voor je leven, voor je portemonnee, voor de dromen die je hier hebt zitten. Dat je die werkelijk, ja, dat je die tot werkelijkheid gaat brengen. Maar meer is het niet, hè? Je kunt wel zeggen, ja, ik heb zoveel plannen, maar ik heb er geen tijd voor of ik heb er geen geld voor. Dat wordt niks. Jij wil een eigen bedrijf starten. Ik geloof erin dat je het kan. Want ik weet uit ervaring dat het starten en het realiseren ervan helemaal niet moeilijk is. Mits je bepaalde stappen blijft volgen. Mits je die visie houdt. Mits dat je blijft doorgaan. Want het is heel makkelijk om op te geven. En als je opgeeft, kan ik je niet helpen. Dus je moet wel doorgaan. En ik ga je helpen om door te gaan. Dus als je nou speelt met het idee om een eigen bedrijf te starten, of misschien ben je wel net gestart en dat je denkt, ja Timo, ik wil gewoon iets meer structuur, ik wil gewoon iets meer weten waar ik aan toe ben, dan moet je mij gaan volgen. Dus zit je nou op YouTube te kijken of luister je nou naar mij als podcast, abonneer je dan meteen eventjes, want dan weet ik dat er dus meer mensen geïnteresseerd zijn en dat motiveert mij weer om content te maken. Nou, genoeg met de reclame, heel simpel. Eigen bedrijf starten. Ik ga er nu eventjes vanuit dat je nog geen eigen bedrijf hebt en dat je speelt met dit idee. Waarom ga ik daar nu vanuit? De meeste DM's die ik krijg zijn van mensen die zeggen, hey Timo, ik wil graag een eigen bedrijf starten, ik weet niet waar ik moet beginnen. Dus vandaar dat ik even dat onderwerp als eerste hanteer. Een eigen bedrijf starten is niet moeilijk. Je gaat naar de Kamer van Koophandel, je schrijft je in als je 18 jaar of ouder bent. En je loopt naar buiten met een papiertje met je inschrijving. Nou, je kent hem wel, waarschijnlijk wel op social media gezien. Dan staan mensen voor die rollenbanner van de Kamer van Koophandel. Maken ze een selfie of een foto. Het is gelukt, ik ben ingeschreven. Dat. En ja, ik begrijp het enthousiasme op dat moment. Maar je moet, daarna moet je het pas gaan doen. Hè? Die inschrijving is niet je succes. Dat is leuk, maar dan gaat het pas beginnen. Dus inschrijving, Kamer van Koophandel, maak ik me niet druk om. Dat kan jij, dat kan ik, dat kan iedereen. Het gaat erom dat je wel even beseft, vanaf het moment dat je inschrijft, word je ook aangemeld bij de Belastingdienst als ondernemer. En heb je dus plicht om je aangiftes te doen. En dat houdt in omzetbelasting op tijd. Hè, dat moet 1 keer in het kwartaal over het algemeen. Heel zeldzaam 1 keer per jaar. Meeste mensen per kwartaal. En sommige partijen die wat meer omzet doen, kunnen ook per maand doen. Maar let erop dat je dus je administratie op orde hebt. Dat je die aangiftes voor je belasting doet. En dat je die ook op tijd betaalt als je moet betalen. Ja, en soms krijg je geld terug, maar eigenlijk is dat een teken dat je te weinig omzet hebt gedaan.
Maar even los van de hele belasting en de advies over de administratie, dat doe ik wel in andere video's. In deze video vooral even het stukje starten. En ik begrijp heel goed dat je misschien niet weet waarin je moet starten. Ik begrijp ook heel goed dat je heel veel snelle mensen voorbij ziet komen met je moet gaan dropshippen. Je moet je winkels inkopen of je moet je producten inkopen in het buitenland en dan hier laten bezorgen direct bij de mensen die het kopen. En ik heb Amazon kan je partner worden en bol.com kan je partner worden en ik verdien daar tienduizenden euro's mee. Ik begrijp dat je voor dat verhaal kan vallen. Dat begrijp ik. Maar laat ik meteen even erbij zeggen, dat is niet mijn idee. Dat is niet mijn insteek. Ik zoek, tenminste ik vertel over het starten van echt een bedrijf, van een business waar je heen moet of waar je dingen mee moet bezorgen bij mensen, of waar je dingen voor maakt, of een service of een dienstverlening, hè, zoals een schoonmaakbedrijf, dat is een service, die dingen verricht. Leuk dat er online bedrijven zijn die dropshippen, maar dat ben ik niet. Snap je? Dan moet je lekker een cursus daar volgen, of een training daar kopen. Want volgens mij verdienen die gasten nog steeds het meeste aan de trainingen die ze verkopen, in verhouding tot die producten die ze verkopen. Maar los van dat is mijn mening, die mag ik hebben. Ik ga het er verder ook niet meer over hebben. In ieder geval. Terug naar je bedrijf, een bedrijf starten. En wat voor bedrijf wil je nou starten? Ik zeg altijd, bedenk een bedrijf met producten en diensten, wat jij wilt doen, waar je passie voor hebt. En dat laatste is vooral belangrijk. Zorg ervoor dat je er passie voor hebt. Want als je nu gaat focussen op geld, oh, maar daar kan ik snel geld mee verdienen, dan garandeer ik je bij deze dat het niet lang leuk is. En het belangrijkste bij een eigen bedrijf is, los van dat je geld verdient, is dat het ook leuk is. Het moet leuk zijn. Weet je waarom? Heel vaak zit het tegen met een eigen bedrijf. En dan denk je, er is altijd wel wat. En precies dat, er is ook altijd wat. Er is ook altijd een reden waarom het tegen zit. Hè? Want het regent, daarom komen mensen niet naar je winkel. Of er is crisis en daarom kopen mensen niet. Of het is winter, dus mensen gaan niet naar buiten. Er is altijd een reden waarom het niet loopt. En de reden kan je wel bedenken, maar dan gaat het niet om dat er een reden is. Het gaat erom dat jij weet vol te houden op het moment dat het tegen zit. En geloof mij, ik heb veel meer plezier om naar een bedrijf te gaan wat ik leuk vind als het tegen zit. Als dat ik en tegenslag heb, hè, dus en het zit tegen, en ik moet dus dan ook naar een bedrijf wat ik helemaal niet leuk vind. Snap je? Dan heb je twee dingen die tegen zitten. Dus zorg als eerste dat je een bedrijf start waarvan je weet, ik heb hier passie voor. En daarom vraag ik ook altijd aan mensen, als ze bij mij komen, Timo, ik weet niet wat voor bedrijf ik moet starten. En dan zeg ik altijd, wat vind je leuk? Waar heb je interesses? Heb je hobby's? Heb je dingen die je leuk vindt? Heb je dingen die je goed kan? Heb je misschien een bepaalde passie voor iets? Ook al ben je er nog niet goed in. Hè, misschien heb je geen rijbewijs en zeg je, maar ik hou wel heel erg van auto's. Ga dan iets met auto's doen. Je kan bijvoorbeeld een winkel openen met automaterialen. Ik noem maar iets. Of misschien wil je wel autocoureur worden. Ga daar dan iets mee doen. Ga dan niet zeggen, omdat ik nog geen rijbewijs heb, ga ik maar boeken verkopen. Ja, boeken vind je misschien wel helemaal niet leuk. Misschien lees je wel geen boeken. Misschien heb je wel helemaal geen zin in boeken om ze op te slaan ergens. En dan zit het tegen. Moet je weer naar die rotwinkel met die boeken. Snap je? Even een heel flauw voorbeeld. Dus zorg ervoor dat je iets doet wat je leuk vindt. En om nou eventjes in het simpel uit te rekenen van, wat ga ik aanbieden? Wie zijn mijn klanten? Wat gaat het opleveren? Bla, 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 bla. Heb ik een klein sheetje gemaakt. En die sheet vind je op mijn website. Daar kun je eventjes heen gaan. Timosonius.com of .nl. Maakt niet uit, je komt er allebei. Ga op de website eventjes op zoek naar downloads. En bij download staat Business Canvas Model. Business Canvas Model. En dat Business Canvas model, je mag dit eventjes pauzeren dat je hem opzoekt. Dan gaan we hem eventjes kolom voor kolom even kort doornemen, want dat lijkt mij het makkelijkste. En als je nu alleen luistert, geen probleem. Ik probeer gewoon genoeg te vertellen, zodat je het begrijpt. Het Business Canvas model. Ik ga ervan uit dat je hem nu voor je hebt, of dat je in ieder geval gewoon luistert. Er zijn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kolommen. En in die 9 kolommen kan jij in het kort vormgeven hoe jouw bedrijf eruit komt te zien. Dus dan ga ik er eventjes vanuit dat jij nu denkt, oké, ik heb een bepaalde passie, een bepaalde hobby, daar wil ik wel iets mee. En in deze 9 vakjes gaan we eventjes invullen. Bam, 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 bam. Even in het kort. Gewoon steekwoorden, geen hele verhalen. Je hoeft geen businessplan te schrijven. Je hoeft geen
financiële balansen te maken en liquiditeitsbegrotingen, even 9 vakjes invullen. Als je dat met mij kan doen, dan is het heel simpel en dan zie je heel snel, hé, hey, dit is wel een aardig goed idee. Of dan denk je, oh, wacht eens even, dit is eigenlijk helemaal geen goed idee. Snap je? Business Canvas model. Nou, maakt eigenlijk niet zoveel uit waar je begint. Het gaat erom dat je alle onderdelen invult. Dus misschien dat je wel zegt, nou, ik wil beginnen rechts onderin bij opbrengsten, want ik weet dat ik geld kan verdienen. Nou, prima, beginnen we rechts onderin. De inkomstenstroom, verkoop van je producten, diensten en extra stromen van inkomsten. Vul daarin wat geld oplevert. Dus niet wat je hoopt, niet wat je vermoedt, niet wat je... Vul in wat geld oplevert. Bijvoorbeeld de marge op de verkoop van producten die je inkoopt. Dat is geld verdienen, snap je? De producten inkopen en te weinig marge erop zetten en verkopen heeft geen zin. En marge... Mocht je dat niet helemaal helder hebben. Marge is hetgene wat je betaalt, wat je het bedrag zeg maar, tussen wat je inkoopt en wat je verkoopt. Dus stel je koopt iets voor een tientje in en je verkoopt het voor 12 euro, dan is 2 euro de marge. Snap je hem? Tientje inkoop, 2 euro erbij is voor jou. 12 euro gooi je de verkoop in, is 2 eurotjes marge. Heel simpel. Nou, dat is opbrengsten. Zet daarin waarmee je het gaat verdienen. En ik heb er ook wat voorbeelden in gezet. Bijvoorbeeld, trouwens, ik zit op mijn scherm, ik kan hem ook even wat groter maken. Bijvoorbeeld, de onderdelen die je verkoopt, een gebruikersfee. Hè, bijvoorbeeld, jij koopt iets in bij een partij en jij vraagt daar je betaalt daar een fee over. Hè, en dat betaal je ook weer door. Denk bijvoorbeeld aan licenties. Stel, even heel simpel, jij wil een snackbar beginnen en je sluit je aan bij zo'n grote keten die ook allemaal snackbarren hebben. Dan kun je daar inkopen voor een symbolisch bedrag. Nou, hè, een gebruikersfee. Dus in een franchise heb je bijvoorbeeld al de verdienmodellen klaarstaan. Dan hoef je ze hier niet zelf te gaan bedenken. Dan zijn ze er al. Copy-paste hem dan even erin. Of pagina 12 van Franchise Handboek. Zet wat neer. Abonnementen. Het kan zijn dat je abonnementen verkoopt. Misschien ben je in een sportschool. Wil je een sportschool beginnen? Of misschien heb je een schoonmaakdienst of... Misschien verkoop je abonnementen. Zet het erin. Wat verwacht je per abonnement te verkopen of te verdienen? Misschien ga je verhuren of leasen. Hè? Misschien ga je ruimtes verhuren of apparatuur verhuren. Nou, zet dat er dan in. Een fee of een bonusregeling. Hè? Misschien heb je wel derde partijen waarmee je werkt die zeggen, nou, als je bij ons voor 10.000 euro verkoopt, dan krijg je van ons 500 euro. Nou, dat is een fee of een bonusregeling. Zet dat hierin. Advertenties. Het kan zijn dat je misschien advertenties aanbiedt of flyers of reclamematerialen via jouw bedrijf, waardoor anderen bereid zijn om jou te betalen. Nou, dat is ook een vorm van opbrengsten, inkomen. Alle inkomsten die jij voor ogen hebt, zet ze in dat vakje inkomsten of opbrengsten. Want dan heb je helder waar er geld vandaan kan komen. Dat is heel belangrijk. Nou. Kosten. Laten we dan even naar de linkerkant gaan. Daar hebben we de kolom kosten staan. En kosten, heel simpel. Ga echt kijken wat dingen kosten en zet hoger in. Dus stel, je vindt een bedrijfspand voor 1000 euro. Zet hem dan op 1100 euro. Stel, je begroot de energie op 300 euro. Zet het dan op 400 euro. Gooi er een marge op van 10, 20, 30, 40%. Net wat je reëel vindt. Nou, 40% misschien wel heel veel. Maar doe bijvoorbeeld 20% hoger. Snap je? Zorg ervoor dat je eventjes wat meer erop gooit, zodat je in ieder geval weet, oh, ik zit wel aardig oké. Want je kan beter te hoog inschatten dan te laag. Hè? Wat ik vaak zie is dat mensen dan te laag gaan inschatten. Ja, een pand kost ongeveer 1000, dus die zet ik dan wel op 900, want het is iets minder dan 1000. Zet hem omhoog. Zet die kosten altijd te hoog. Dan weet je in ieder geval, ik heb die kosten ruim begroot, want anders ga je proberen toe te werken naar die kosten en kom je alsnog tekort, omdat je te weinig omzet hebt gemaakt en dus eigenlijk meer kosten hebt maakt dan je hebt begroot. Snap je? Even slim zijn voor jezelf. Meer kosten begroten dan je misschien doet. Kijk bij de kosten naar alle onderdelen. Schrijf ze gewoon op. Medewerkers, freelancers, pand, locatie, licentiekosten. Ook eentje om niet te vergeten. Misschien moet je een licentie hebben voor software of het gebruik van bepaalde producten of diensten. Schrijf die dingen op. En persoonlijk, als je het mij vraagt, schrijf ze op per keer of eenmalig, of schrijf ze op per jaar. He, dus als je maandelijks bijvoorbeeld de fee betaalt voor iets, schrijf het dan voor een jaar op. Dus doe dan keer 12, is dit bedrag.
Zet het jaarbedrag bij kosten neer. Dat je niet denkt, oh, nou, de huur is maar 1000 euro. Nee, bam, de huur is 12.000 euro. En gooi er dan nog iets op. Dus de huur is 13.000 euro. Vaste lasten, energie, 300 euro per maand, is 4.000 euro per jaar. Het is eigenlijk 3600, maar gooi er iets op. 4.000 euro, want dan krijg je de cijfers in beeld. Snap je? Kosten altijd hoog inschatten. Zijn het eenmalig, zet je ze eenmalig erop. Zijn het doorlopende kosten, zet ze per jaar erop. Dat is dan eigenlijk de financiële kant. Want waarschijnlijk heb je in je hoofd al heel gauw, oh, maar dit ga ik verdienen. Dus dat, vandaar dat ik eventjes die kanten als eerste benutte. Nu gaan we eventjes een paar onderdelen bekijken. We hebben bijvoorbeeld klanten. En bij klanten denk ik altijd, als jij niet weet aan wie je moet verkopen, krijg je het product niet lekker verkocht. Dus ga goed nadenken. Wie is mijn klant? Wie is mijn ideale klant? Wie zou mijn perfecte klant zijn? Wie zou ik echt, als ik hem moet schetsen, moet uittekenen, dan zou dit de ideale klant zijn. Schets die nou eens. Pak een pen, pak een papier, zet een poppetje neer, bam, zet alle kenmerken eromheen. Ik noem maar eventjes iets, hè. Poppetje tekenen, zet je erbij. Kan, hè, dat je zegt, nou, het is alleen voor mannen of alleen voor vrouwen. Hè? Kan. Het kan zijn dat dit in een bepaalde leeftijdscategorie is. Hè? Dat kan ook. Het kan ook zijn dat mensen kinderen moeten hebben, of een oldtimer moeten hebben, of minimaal 50 jaar moeten zijn, of, snap je, schrijf alle kenmerken van dat poppetje op, dat je denkt, nou, dit is die persoon. Het heeft twee voordelen. Het ene voordeel is dat je weet binnen welke kaders je moet werken. Hè? Stel, iemand moet minimaal 50 jaar zijn, ja, dan hoef jij in mijn beleving niet op Snapchat content te gaan maken, want die personen vinden dat niet. Dan kan je weer beter richten op Facebook en op LinkedIn. Eventjes een heel simpel voorbeeldje. Snap je? Het andere voordeel is dat jij kunt zien voor wie jij werkt. En dat klinkt heel raar, maar omdat jij een soort voorstelling maakt van, maar dit is mijn klant, dit is mijn ideale persoon, met die kinderen, minimaal 50 jaar, met een huis, met een schets van die persoons leven of zijn routine, of het is een sporter, dus die gaat altijd naar de sportschool, of die heeft juist thuis een sportschool, of het is een persoon met een eigen koophuis, want ik verkoop dakkapellen, of het is een ondernemer, ik zoek een bedrijf met ondernemers en ik wil daar graag schoonmaakdiensten bij aanleggen. Schets die persoon, want in je hoofd ga je dan onbewust tegen die persoon praten, en dat klinkt misschien raar nu, maar tegen die persoon ga je dan zeggen, oké, wat kan ik voor die ondernemer die tussen de 30 en 40 jaar is, wat kan ik daar nou het beste voor maken? Wat voor relatiegeschenk zou hij nou fijn vinden? Oh, hij of zij zou misschien wel het waarderen om wijn te krijgen. Terwijl als die persoon, noem maar tussen 18 en 25 is, helemaal niet zit te wachten op een fles wijn. Snap je? Het helpt je door een soort karikatuur, een soort pop te maken waar jij aan verkoopt, waar jij tegen praat. Misschien vind je het een beetje raar wat ik nu zeg, maar ik probeer dus eigenlijk te zeggen, je schetst je klant en omdat jij helder ziet, dit is mijn klant, ga je veel makkelijker dingen bedenken voor die klant. In plaats van dat je denkt, oh, ik kan aan iedereen wat verkopen en iedereen zou mijn klant kunnen zijn. Goh, wat zou ik voor iedereen kunnen bedenken wat iedereen leuk vindt. Fail number one. Eigenlijk echt, doe het niet. Focus, concentratie. Focus op één persoon, één type doelgroep, één. Want als je wil verkopen aan iedereen, dan wordt je marketing super lastig. Wordt je verkoopverhaal super lastig. En mensen begrijpen het niet meer. Dus die klanten, ga goed daarover nadenken. Teken een poppetje. Zet erbij, hey, wat heeft die persoon? Wat zijn de kenmerken? Klantenrelaties. Heel simpel. Onderdelen die uniek zijn en cruciaal voor het bedrijf. Dus denk bijvoorbeeld aan, wat maakt jouw bedrijf uniek? We hebben een webshop. Wat maakt je bedrijf nog meer uniek? We hebben een bezorgservice in eigen beheer. Wat maakt je bedrijf nog meer uniek? We maken dingen op maat. Okay. We hebben als enige een licentierecht in deze regio. Wat zijn de voordelen voor jouw klanten? Wat zijn de voordelen die uniek zijn voor het bedrijf? Zet die daar neer. Onder zie je kanalen staan. De kanalen waar je mensen mee gaat bereiken. Dus dat kan zijn door, weet ik wat, een levering aan de klant te doen. Het kan zijn dat je hele goede aftersales doet. Het kan zijn dat je heel erg zichtbaar bent op bepaalde plekken. Snap je? Dus probeer even voor te stellen, hoe kunnen mensen mij zien? Waar gaan ze me tegenkomen? Via welke kanalen hebben we contact? Snap je een beetje? Waardepropositie.
De belangrijkste samenwerkingen, zoals met leveranciers en partners. Het kan bijvoorbeeld zijn dat je een uniek licentierecht hebt op bijvoorbeeld een bepaalde snackbar in een regio. Dat is een waardepropositie. Het kan ook zijn dat je bepaalde onderdelen binnen je bedrijf hebt, waardoor het, weet ik wat, succesvoller kan zijn. Zoals iemand die, ik noem wat, je hebt een tattoo shop en je hebt iemand die heel goed kan tatoeëren, die echt prijzen heeft gewonnen. Dat is ook een waardepropositie. Dat is ook iets wat jou waarde geeft. Los van de vraag of die persoon de volgende dag bij iemand anders kan werken. Maar het geeft je iets unieks. Het kan ook zijn dat je op een A1 zichtlocatie zit. He, dat iemand het centrum binnenrijdt en dat ze eigenlijk altijd zo tegen jouw gebouw aanrijden. Een toplocatie waar iedereen kan zien. Dat is ook een soort van waardepropositie. Snap je? Het hoeft niet allemaal vlekkeloos en foutloos. Het moet gewoon eventjes, denk erover na. Wat is nou bijzonder? Wat geeft jouw bedrijf de meerwaarde in combinatie met bepaalde leveranciers bijvoorbeeld en partijen? Hè? Zoals een alleenrecht om in die regio te leveren. Nou, unieke bedrijfseigenschap. Onderdelen die uniek zijn en cruciaal zijn voor het bedrijf. En die kan je ook wel vergelijken met USP's. Ik weet niet of je daar wel eens van hebt gehoord. De Unique Selling Points. Wat maakt het uniek? Wat maakt het nou echt uniek? Want jouw bedrijf kan misschien wel gekopieerd worden. Is het niet in dezelfde plek, is het misschien ergens anders. Maar wat maakt jouw bedrijf nou zo uniek? Want als je unieke kenmerken hebt, ja, dan heb je iets. Als je een bedrijf hebt wat eenvoudig te kopiëren is, ja, moet je goed nadenken of je dat wilt. Snap je? Eventjes als voorbeeld. Een unieke bedrijfseigenschap kan zijn dat jij het alleenrecht hebt in de regio. Oké, dat is vrij uniek. Oké, maar in een andere regio zit diezelfde keten, diezelfde toko, wat precies hetzelfde doet als jij. Wat is er dan nog meer uniek? Hè, wat maakt jou nog meer bijzonder? Ik noem maar iets. Bijvoorbeeld, je bent 7 dagen in de week open, terwijl de rest, of vergelijkbare snackbarren, noem het eventjes, hè, vergelijkbare snackbarren die niet onder dat label zitten, 5 dagen in de week open zijn. Nou, dat is een USP. Hè, jouw openingstijden zijn ruimer dan de mensen om je heen. Oh, nou, dat is ook wel een USP. Jij hebt, weet ik wat, een afhaalraam waar mensen gewoon met een auto doorheen kunnen rijden. Een soort drive-thru waar mensen doorheen kunnen rijden met een auto waar zij hun bestelling kunnen afhalen. Nou, dat is ook uniek. Snap je? Zulke dingetjes moet je even bedenken. Wat maakt het jou nou uniek? Wat maakt jouw bedrijf uniek? En dat hoeft ook niet foutloos en vlekloos, maar denk er gewoon eens eventjes over na. Kan iemand die naast mij zit het idee zo kopiëren zonder dat er verschil in zit? Zit er geen verschil in? Dan moet je afvragen, is het wel een slim idee? Of kan ik iets toevoegen waardoor die persoon het minder makkelijk kan kopiëren? Heel flauw voorbeeld, Coca-Cola. Coca-Cola, ze hebben een recept. Een uniek recept wat maar heel weinig mensen weten. En dat recept dat zit in een kluis. Dat is opgeborgen en is, ze na horen zeggen, het verhaal gaat, dat maar 2 mensen op de wereld het recept weten. En ja, ik weet niet of dat waar is, maar eventjes los van dat, dat is een uniek recept. Dat heeft niemand. En waarschijnlijk zullen er ook nog wel wat rechten op zitten, maar andere partijen proberen het dus wel na te bootsen, maar ze komen niet zo dicht in de buurt. Nou, dat is ook een unique selling point. Coca-Cola heeft een uniek recept en ze hebben het alleen recht, zeg maar, op dat recept. Nou, dat is best knap voor een partij die wereldwijd ontzettend veel flesjes, blikjes, liters cola verkoopt. Snap je? Iemand daarnaast zetten die zegt, oh, ik ga ook een colafabriek beginnen. Ja, maar je hebt het recept niet. Oh ja, dus dat, dan ja, heb ik waarschijnlijk niet zoveel succes als jij. Precies. Want er zijn genoeg andere partijen die proberen te evenaren, maar die tippen nooit exact die cola aan. Snap je? En daarom blijven mensen weg bij B-merken, C-merken, hè, niet iedereen, maar sommigen, die zeggen, nee, maar ik drink alleen Coca-Cola. Ja, dan krijg je dat. Snap je? Unique selling point. Heel simpel. Denk erover na. Wat maakt het uniek? Het kan ook zijn dat je samenwerkt met een leverancier. Hè, die kan je eigenlijk bij die andere zetten. Maar dat je samenwerkt bij met een partij die jou aan klanten helpt. Hè, dus je hebt een garagebedrijf en jij verkoopt automaterialen. Stel, je hebt 3 jaar contract gesloten met dat garagebedrijf. Die zegt, joh, 3 jaar lang gaan we bij jou de automaterialen inkopen. Oh, nou, dat is best wel een unique selling point. Want diegene naast jou kan niet hetzelfde contract sluiten op dat moment. Snap je? Nou, hoofdactiviteiten. Gewoon de belangrijkste dingen. Eventjes in grote lijnen, wat doe je nou? Niet alleen om helder te hebben wat je gaat doen, maar ook om te voorkomen dat je er van alles bij gaat verzinnen. Dus bijvoorbeeld automaterialen verkopen. Of
bedden aan huis of schoonmaakdiensten of dakkapellen of maak het nou eens concreet. Wat ga je nou eigenlijk doen? Wat ga je nou eigenlijk verkopen? Zet dat neer. Hè, misschien doe je wel een webwinkel. Webwinkel met kettingjes. Prima. Wat is er dan uniek aan jouw webwinkel? Ja, handgemaakt. Prima. Iedereen kan het handmaken. Kijk, ik wil niet lullig zijn. Ik ben gewoon even duidelijk en misschien wat hard. Maar oké, prima. Iedereen kan die kettingjes maken. Wat is er nog meer uniek aan? Ja, we doen het met duurzame materialen. Prima. Dat kan iedereen. Wat is er nog meer uniek aan? Ja, we doen het zelf thuis bezorgen. Iedereen kan thuis bezorgen. Wat is er nog meer uniek aan? Ja, we doneren een gedeelte aan een goed doel. Prima. Iedereen kan doneren aan een goed doel. Snap je? Net zo lang doorgaan tot je denkt, oh, maar dit is uniek. Dit hadden we niet bedacht. Ik noem maar even iets raars. Wij doen de kettingen samenstellen op basis van de producten die de mensen aanleveren. Ja, maar dat kan iedereen doen. Ja, dat klopt. Iedereen kan het ook doen, maar niet iedereen doet dat. Snap je? En het is misschien wel eenvoudig te kopiëren, maar heel veel mensen hebben geen zin om dat te kopiëren. Daar zit ook een verschil. Hè? Soms willen mensen niet zoveel moeite doen, waardoor jij met jouw bedrijf er juist op vooruit gaat. Hè, ik ken bijvoorbeeld een partij die maakt knuffels op maat. Denk, ja, dat kan iedereen. Ja, dat klopt. Maar zij zijn wel een van de grootste partijen. En wat doen zij? Ze maken knuffels na op basis van foto's van mensen. Nou, briljant. Heel weinig mensen hebben er zin in. Zij doen dat. Ze zijn er steeds beter in geworden. En automatiseren een gedeelte, waardoor het steeds soepeler gaat lopen. Maar als je nou tegen iemand zegt, hey, ga jij een knuffelbedrijf beginnen met de knuffels die je maakt van foto's? Nee, geen zin in. Te veel moeite. Snap je? Ga jij knuffels verkopen? Ja, dat vind ik goed. Koop ik gewoon in en dan doe ik wat marge op en dan verkoop ik ze weer. Snap je een beetje het verschil? Nou, hoofdactiviteiten. Ook een platform. Hè? Stel je hebt een website of een partij waarmee je samenwerkt of wat dan ook. Zet het eventjes bij de hoofdactiviteiten neer. En samenwerkingen links. De belangrijkste samenwerkingen zoals leveranciers en partners. Ja, denk bijvoorbeeld aan partijen waarmee je dingen oplost. Ik noem iets. Je gaat laadpalen verkopen, ik verzin maar iets. En je werkt met de partij die duurzame deelauto's in je gemeente aanbiedt. Nou, ja, samenwerking mee maakt. Dat is mooi, dat is duurzaam. Gouden samenwerking. Jullie leveren die auto's. En wij zijn de enigen die de palen mogen leveren. Nou, ja, weet je, daar zit iets. Snap je? Dat zijn samenwerkingen. Dus denk er goed over na met welke partijen kan ik samenwerken. En dat kan ook die franchise zijn, hè. Het is niet dat in elk vakje unieke dingen moeten staan. Het kan ook zijn, oké, ja, dat zit een beetje hier en dat zit een beetje hier. Zet het dan aan allebei de vakjes. Snap je? Dan kan je ook zien dat dat wat, ja, wat populairder is in jouw plan dan misschien andere onderdelen. Franchise kan prima. Snap je? Bij opbrengsten of bij kosten franchise. Weet ik wat. Bij klantrelaties franchise en bij samenwerkingen franchise. Snap je? Maakt niet uit. Maar het belangrijkste is, ja, ik wil niet dat je het perfect en foutloos invult, want daar moet je sowieso niet voor gaan. Bedoel ik niet verkeerd, maar als je het perfect wil invullen, gaat het niet lukken. Ja? Dat bedoel ik niet omdat je het niet kan, maar dat bedoel ik gewoon omdat het op papier staat. In de praktijk ga je het straks merken. Dus vul hem in. Op basis van je inschattingen, van je ideeën, kosten altijd te hoog, omzet heel lullig, eigenlijk altijd te laag. Altijd denken van oké, wat kan ik nog meer doen om die omzet te verhogen? Zet het nou eens op papier. Zet het nou eens op papier en ga er dan eens naar kijken. Oké, wat heb ik hier nou? Heb ik hier zin in? Wil ik dit? Dat. Slaap er eens een nachtje over. Laat het misschien eens een keer aan een goede vriend of vriendin zien of aan familie als je dat wilt. En als je dat niet wil, moet je het niet doen, hè. Als je denkt dat moet, nee, dat moet niet. Want heel vaak kan familie ook tegenwerken. Die zegt, oh, wat spannend, oh, wat ambitieus. Oh, zou je dat nou wel doen? Moet je ook misschien niet willen. Laat het eens aan een andere ondernemer zien. Ga eens naar een andere ondernemer toe. En zeg eens, joh, ik heb dit nou gemaakt. Wil je eens met me meekijken? Wat vind je hiervan? Want 9 van de 10 ondernemers die ik ken, die zijn altijd bereid om even 10 minuten met je te praten. Even een kwartiertje tijd voor je te maken. Even naar je plan te kijken en je wat tips te geven. En zoek dan wel een ondernemer uit die zichzelf ook een beetje bewezen heeft. Hè? Zoek niet die ondernemer uit die elke dag vanuit huis, vanaf zijn computer, mailtjes zit te sturen en vervolgens zit te klagen dat hij geen geld verdient. Want ja, je moet wel iemand hebben die zich een beetje bewezen heeft. Die wat tegenslag heeft gehad. Die wat te vertellen heeft. Snap je? En sorry dat ik het zeg, maar geloof dan ook niet in die mensen die op social voorbij komen. Ja, ik heb mijn eigen bedrijf gestart en na 1,5 jaar heb ik besloten. Sorry.
ik vind het hartstikke knap en ik vind het hartstikke goed dat ze gestart zijn. Maar er zit heel weinig ervaring. Zoek nou iemand uit die gewoon 10 jaar ervaring heeft. Die zegt, oké, ik heb al 10 jaar lang, ik heb 2 crisissen meegemaakt. Ik heb tegenslag meegemaakt. Ik heb dat. Zoek iemand die wat ervaring heeft. Echt ervaring. En niet ervaring als, ja, oh, ik had een keer een factuur die niet werd betaald. Oh, dat was schrikken. Nee, zoek gewoon iemand die zegt, joh, ik heb wel 6 rechtszaken achter aan mijn broek gehad. Een paar van medewerkers, een paar van leveranciers. Die mensen hebben wat te vertellen. En daar kan je advies van aannemen. Omdat je uit ervaring weet hoe dingen kunnen lopen. Snap je? Nu ben je misschien nieuwsgierig van, joh, waar kan ik die business canvas naar vinden? Nou, dat heb ik natuurlijk al eerder verteld. Maar ga eventjes naar de website, timosonius.nl. Kijk daar eventjes bij downloads. En daar vind je op een gegeven moment het onderdeel eigen bedrijf starten. Op de pagina staat als het goed is hoe je erin komt. Even wat gegevens invullen, kun je hem downloaden. Je kunt ook gewoon zelf eventjes zoeken in de zoekmachine op Business Canvas model. Vul hem in. Meer kan ik er niet van maken. Vul hem in. Je hoeft geen bedrijfsplan voor mij te maken. Je hoeft geen uitgebreid boekwerk te maken. Vul hem gewoon eens in. Kijk er eens naar. Bedenk dan eens, oké, is het levensvatbaar? Wil ik dit? Stel, die opbrengsten zijn de helft van wat ik heb begroot. Kan ik dit? Kan ik dit dan nog steeds? Even los van of je dan niet uit de kosten komt. Maar eventjes van, zou ik dan nog steeds ervoor willen gaan? Wil ik er dan nog steeds voor vechten? Wil ik er dan nog steeds voor knallen? Stel mijn kosten verdubbelen. Wil ik er dan nog steeds voor gaan? Dat. En natuurlijk, op een gegeven moment is het niet meer reëel. Hè? Dat besef ik al. Op een gegeven moment moet je gewoon zeggen, joh, dit loopt de spuigaten uit. We moeten stoppen. Maar eventjes om aan te geven, joh, bedenk bij jezelf, wil ik dit? En als ik het niet wil, moet ik het niet doen. En als je twijfelt, dan moet je gaan uitzoeken waar zit die twijfel en kan ik misschien dat risico op die twijfel verkleinen. Meer is het niet. En de eigen bedrijf starten is niet moeilijk. Dat is echt niet moeilijk. Misschien kiezen waarvoor, ja, dat kan wel even lastig zijn. Maar weet je wat het moeilijkste is aan een eigen bedrijf? Volhouden en doorgaan. Dat is het moeilijkste. Dat is het moeilijkste. Doorgaan als het tegen zit. Dat is het moeilijkste. Volhouden als alles tegenwerkt. Volhouden als je een horecazaak hebt en de overheid bepaalt dat je alle winkels dicht moet gooien tijdens een corona-pandemie. Snap je? Dat is, ja, hoe ga je daarmee om? Dat is het, dat is het moeilijkste. En er zijn genoeg mensen die, ja, de deur hebben moeten sluiten. Niet alleen horecazaken, maar ook gewoon andere bedrijven die zeiden, ja, ik kan het niet meer betalen. En nu zie je het eigenlijk ook met de energierekeningen. Hè? Mensen kunnen het niet meer betalen, dus ze gooien de winkel dicht. En dat zijn de momenten, ja, soms is het gewoon niet anders, laat ik dat erbij zeggen. Maar dat zijn wel de momenten waar je op voorbereid moet kunnen zijn, in die zin, hier. Dat je denkt, ik zie dat, ik ervaar dat, ik heb besef wat er gebeurt en dan moet je ernaar handelen. Dan moet je zeggen, oké, stekker eruit, of oké, ik stop de eigen geld in, of oké, we doen bezuinigingen, we gooien de helft van personeel moet eruit, omdat we anders niet meer kunnen blijven bestaan. Dat zijn de moeilijke dingen. Start is niet moeilijk, echt niet. Doorgaan. Strategische keuzes durven maken. Je zal nooit foutloze keuzes maken. Je zal het nooit perfect doen. Echt niet. En weet je wat het is? Dat moet je ook niet willen. Want het voordeel als je dingen niet foutloos doet, dus als je fouten maakt, is dat je ervan leert. Dan denk je, oh, toen heb ik dat gedaan. Oh, dat is niet zo slim. Volgende keer moet ik het anders doen. Want als alles perfect en foutloos gaat, dan leer je er niet van. Want er hoeft er maar 1 tegenslag te zijn en dan weet je niet hoe je ermee overweg moet, omdat eigenlijk altijd alles wel lukte. Snap je? Dus die fouten maken, die tegenslagen, die zijn goed. Dat is een leerschool. En de algemene regel is een beetje, als een bedrijf na 3 jaar nog steeds staat en omzet maakt en geld verdient, dan komt het wel goed. Omdat binnen 0 tot 3 jaar de meeste bedrijven ook weer sluiten. Omdat ze het gewoon niet redden. Snap je? Dus die start, die is je van harte gegund, maar daar moet je niet te veel op focussen. Die start is een formaliteit. Dat is alleen maar een inschrijvingtje en een meldetje bij de Belastingdienst, hey, een ondernemer erbij. Dan begint het pas. Snap je? En dan moet je in één keer serieus worden en dan moet je in één keer keuzes maken. En geloof mij, het zal zwaar worden, het zal moeilijk zijn, het zal ontzettend confronterend af en toe zijn. En af en toe denk je, oh, ik was zo goed, maar uiteindelijk was ik het toch niet. Maar aan het einde van de rit, als het uiteindelijk staat zoals je in je hoofd het had bedacht, ben je trots, ben je tevreden, denk je, wauw, gaaf. En dan kijk je erop terug en dan denk je, het is maar goed dat ik zo lang heb volgehouden, dat ik zo hard ervoor heb geknokt. Je moet er ook geen 40 uurtjes voor in de week aan spenderen. Je moet er gewoon 60, 80, 120 uur in de week aan spenderen. Dan kom je er.
Die komt er niet met een parttime houding. Echt niet. En vooral vandaag de dag niet. Dus wil je nou met dit verder? Ga ermee aan de slag. Vul dat formuliertje in. Ik ben hier. Ik ga ervoor zorgen dat je je omzet kan maken. Ik ga ervoor zorgen dat je helder hebt of je verstandige keuzes maakt of niet. Ik ga ervoor zorgen dat je weet hoe je met je klanten om moet gaan. Ik ga ervoor zorgen dat je weet hoe je marketing moet doen. Ik ga ervoor zorgen dat je je bedrijf ook in beweging houdt. In die lift. Moet omhoog, hè? Moet er niet naar beneden. Dit ook niet. Je kan ook niet zeggen, oh, als ik elke jaar een beetje deze omzet doe, als ik elke maand... Nee, je moet omhoog. Want alle kosten gaan omhoog, alle problemen gaan omhoog. Als jij dit blijft doen, weet je wat dit is? Een rechte lijn in een ziekenhuis. Dan ben je dood. En dit is wat de meeste ondernemers doen. Die gaan omhoog en die gaan omlaag. Die gaan omhoog, dat moet je ook niet willen. Dat is wel een hartslag in een ziekenhuis, dat begrijp ik. Maar dit wil zeggen, oh, het gaat goed, oh nee, toch niet. Oh, het gaat weer goed, oh nee, toch niet. Oh, er zijn bedrijven die houden dit jarenlang vol. Wat je wil, is dit. En dat het misschien niet dit is, maar dit of dit of dit is ook nog goed, hè. Ga je ook nog een beetje omhoog. Maar dit wil je niet. Wil je niet naar beneden. En je wil ook niet rechtdoor. Want rechtdoor is gewoon hetzelfde als de vorige keer. Je moet omhoog. En ik ga je daarbij helpen. Dus heel veel succes. Als er vragen zijn, stuur mij vooral een berichtje. Meld je eventjes aan voor de videotraining. Ook op mijn website om mijn eigen bedrijf te starten. Daar heb ik per onderwerp video's staan die je waarschijnlijk verder kunnen helpen. En natuurlijk mag je altijd even een berichtje sturen als er vragen zijn. Ik wens je heel veel succes. En ik zie je graag weer in de volgende video.